Giel Dekkers is oud-onderwijzer in Landhorst, als ik het goed zeg. Onder andere. Maar doet niet zoveel meer aan in het onderwijs, maar houdt zich vooral bezig met de strijd tegen de komst van een mestfabriek. Sinds anderhalf jaar werk ik dus niet meer in het onderwijs en ik dacht... Je dacht ik heb tijd over. Mijn vrije tijd heerlijk aan mijn hobby's te kunnen gaan besteden, maar ja. Helaas. Nee, want wat is er aan de hand in Landhorst? Het stinkt daar. En het gaat nog harder stinken, zijn jullie bang? Juist, daar zijn we heel erg bang voor. Wij zijn begin april, verrast door een coöperatie, Mees geheten. Ja, dus de minerale afzetcoöperatie Elsendorp. Ja. En die hebben een informatieavond gehouden in Landhorst, wat hun plannen daar waren. En daar zijn wij behoorlijk van geschrokken. Ja, want die coöperatie, voor de goede orde, zijn 200 boeren. Ja, die samen iets willen gaan doen om hun mest die ze produceren met de koeien en de varkens, om die te kunnen gaan verwerken tussen Landhorst en Venhorst in ergens. Ja, koeienmest, vooral varkensmest, koeienmest, nertsen en kippen. Nertsen en kippen, ja. En het gaat over 500.000 ton. 500.000 ton, hoeveel is dat? Ik bedoel, een enorm getal. Ik heb het eens uitgerekend, de oppervlakte van de kern Landhorst, inclusief sportvelden, die kun je 2,5 meter onder de grond zetten. Oké. Ja, lijkt me geen goed plan. Nee, liever niet. Nee. Maar goed, als je het verwerkt, dan is het straks een keer weg. En je komt naar een keurige fabriek met allerlei middelen om de stank tegen te gaan. Dat is de vraag. Iedereen blij. Dat is de vraag. Ja. Ze weten zelf niet hoe het allemaal gaat lopen. Het is een uniek proces. Nergens ter wereld zijn voorbeelden van de manier waarop. En waar wij het vooral tegengemunt hebben is... De locatie, ja. Tussen de dorpen Venhorst en Landhorst, daar komt in het buitengebied een fabriek te staan van ruim 150 meter lang, 50 meter ruim in de breedte, met een nokhoogte van 6 tot 8 meter. Ja. Daarbovenuit torenen twee destillatietorens van een flatgebouw van 6 verdiepingen. En dan zeggen wij, ho jongens. Ja, want er zullen niet alleen zal er een gebouw komen staan, maar er zullen ook vrachtwagens op en neer gaan rijden om mest te brengen en weer af te voeren wat er als product uitkomt. Uit rapporten van Mees, zover als ze er nu liggen, elke 5 minuten een vrachtwagencombinatie van 38 tot 40 ton. Maar die komt niet door Landhorst heen, neem ik aan. Een deel komt door Landhorst. Ze beloven voornamelijk alles over de Middenbeelweg aan te voeren. Dat is ook logisch, want het gros van de mest komt niet uit ons dorp of uit de gemeente Sint-Antonis, maar uit Gemert-Bakel. Nee, want hoe zijn de verhoudingen binnen Landhorst, mensen in voor- en tegenstanders? Je getallen bedoel je? Ja, percentages. Ruim 60% is tegen de mestfabriek. Ja, dat is wel de grootste meerderheid. Ja. Ja. En er is een samenwerking in onze actiegroep met Venhorst. En ook daar liggen de verhoudingen, nou ook zoiets. Ja. Wat kunnen jullie nog doen om om de komst van de mestfabriek tegen te gaan? Jullie hebben bijvoorbeeld, begreep ik, vanmiddag al hoog bezoek gehad? Ja, we hebben vanmiddag weer contact gehad met mensen van de Staten, de Statenleden. Die zijn nu zelf op de locatie gaan kijken. Die zijn bij ons geweest. Die hebben met de leden van de actiegroep gesproken. En we hebben eigenlijk het heel, heel breed, niet alleen mestfabriek is er sprake geweest. De Statenleden zeggen, zoiets hoort niet in het buitengebied thuis. Daar zijn ze het met ons gelukkig eens. Het hoort thuis op een industrieterrein. Ja. En het is een blijf politiek en het dubbeltje kan alle kanten opvallen. Ja, wat kunnen jullie nog doen om het tegen te gaan?
Wij proberen zoveel mogelijk de politiek en zowel gemeentelijk als provinciaal te benaderen, want die moet uiteindelijk een besluit nemen. We zijn bezig met een petitie, die gaat binnenkort van start. Ja, en wat uiteindelijk, maar we hopen niet dat nodig is, is tot en met de Raad van State hier tegen te knokken. Ja, en dan kan het nog jaren duren. Dat zit er wel in, ja. Dat zit er wel in. Dus ja, ja. Op z'n vroegst, wanneer zou die er kunnen staan? Ja, er moet eerst moet nu een besluit komen, wel of geen MER-rapportage. Wie moet dat besluit nemen? Dat moet de provincie besluiten. Provincie, ja. En 5 januari heeft Mees, na heel lang steeds uitstelvragen, hebben ze een MER-notitie ingediend. Die moet beoordeeld worden. Dan volgt er een advies, een voorlopig advies. Dat wordt weer dat komt weer terug naar Landhorst toe, in een klankbordgroep. En dan is de bedoeling, maar ik denk dat die iets later wordt, maar eind februari, een definitief advies wordt of het wel of geen MER wordt. Wordt het een MER, dan zijn we sowieso een jaar verder. Ja, MER is een milieueffectrapportage. Ja. Dat gaat inderdaad een jaar duren voordat ze alles gemeten hebben en gerapporteerd en noemen. Ja, ja. Ja. En als dan die, stel dat achter de rug is, dan de procedure? Dan gaan de procedures lopen, ja. Dan kan het nog wel anderhalf, twee jaar, wie weet nog langer duren. Ja, ja, precies. Ja. Als Mees het zover wil laten komen, want zij zitten met een probleem. Ze hebben mes waar ze ergens mee naartoe moeten. Ja, en dan moeten ze dit jaar al de helft van hun overschot moeten ze verwerken. Doen ze dat niet, of tenminste niet op de manier waarop de minister het wil, dan moeten ze daar een boete over betalen. Dus Wij begrijpen wel dat het water hun aan de lippen staat. Je hebt het nu over 500.000 ton mest. Ja. Dat zou straks in één keer nog wel veel meer kunnen worden als alle quota losgelaten worden, waarover gesproken wordt. Mees zegt dat het bij 500.000 ton blijft. Op die plek. Dat zou de maximale capaciteit van de fabriek zijn dan. Ja. Ja. En dan hebben we het niet alleen over mes, want een product wat erbij komt kijken is zwavelzuur. Dat zijn ook aardige getallen, geloof ik, hè? Ja, per week 100.000 liter zwavelzuur. Per week? Per week. Die wordt daar geproduceerd? Nee, die moet daar naartoe getransporteerd worden. Dus dat zijn ook weer etelijke vrachtwagens die daar over de Binnenbilweg komen. Ja. Die moeten vervolgens een erg kleine rotonde nemen en dan over de kwaaiweg, die te smal is. Twee vrachtwagens kunnen elkaar niet zomaar passeren. Eén zal er de berm mee moeten. Ja, maar goed, die rotonde maken we groter en die weg ook. Ja, en wie betaalt het? De provincie. Mij als burgers. Mee zou ik zeggen dan, hè? Ja, dat denk ik ook. Maar dat betekent dus, die vrachtwagens die gaan naar die fabriek. Een klein deel wordt gebruikt voor de luchtwasser. En de rest wordt gebruikt om in die destillatiekolommen bepaalde stoffen uit die mest te halen. Ja, maar zwavelzuur wil je ook niet in je achtertuin hebben? Liever niet, nee. Nee, is ook geen fijn spulletje. Nee, nee. Nee. Nou, we hadden het net al over internetsites. Jullie hebben er een, hè? www.stopmestfabriek.nl. Als jullie toch aan het zoeken gaan straks, dan kan het in één moeite door. Daar kunnen ze alles lezen. Ja. Waar jullie mee bezig zijn, wat er gedaan gaat worden en de historie, noem het allemaal maar op. Dus. Daar staat ook een oproep op om aan mensen om hun zorgen te delen. Want je moet het ook een beetje breder zien. Het is niet alleen de mest, maar het is de hele problematiek van de intensieve veehouderij. En daar hebben inmiddels al bijna 400 mensen op gereageerd. Er zijn ook mensen die in Landhorst hebben een bedrijf, een kippenboer. En die heeft scharreleieren, echte scharreleieren. En daar is al tegen gezegd van jij mag straks het label scharrelei niet meer gebruiken. Zo kippen buiten lopen. Er komen bepaalde stoffen vrij uit die fabriek. En dat scheelt hem 20.000 euro, geloof ik, op jaarbasis. Ja, nou prima. Bedankt voor jouw komst, Giel. Graag gedaan. Jij gaat terug naar Landhorst straks. Ja. Met een wasknijper op de neus? Nee. Valt wel mee, oké. Dankjewel. Oké.